Really, have big and fattle. I think you Donnie. Cabadaich, and could you come at home? I mean, could I? Can you wash? Yeah, it's kind of harsh, really. What can you do, yeah? So, kitchen crescent, Donnie. Yeah. Rukas ook het show. Dan zullen we hoe shachet het mooie te weg. Als je een kerst shachet voor een rond huik, maar heerlijk. Dus we kallen me gezuri vastgaan, kun je ook hier toe begaan naar de show. Dus we mogen heen, de show kun je ook. Je zit erbij. Zit ik het maar varenten, haha. Dan wil het fijn knokken en daar is het kanaal. Hallo. Wel, mijn oog is nog heel, maar de hagen, hè. En toen je vorige chance zit je verstaffen aan. Wel, ja, dat is zin. That's funny. Yeah, hij steekt zo'n cup of tea. Daar stond er ook allemaal jury voor de show gaan vastgaan. Maar het kan je al dat je even kiezen, wie zijn en de type ik. Ik kan jaken zonder mij ook. Here's the verschillende Elvis impersonations. Zoals de audition tape van Donnie. Wil je smijgen kan zoals maar gaan ze de biologische chemistry aan die calling ha bloed die hele hoef van wil het te voeden. Nou wil het niet chieven. Wel dan ga je even een kindje in je zo'n geraad voedig vast die hele ach gezorgd je haruit aan voor wil kaalaan eten zoals het weg agus jachter, wel is dat verschillende teksten. Hier, aan misschien kan ook gaan pas morgen zijn, kun je ook. De hoorn met je korm wie loop, Beatthedrum. Roet de hoort me door, femi tukje wie akkenje, die hassen het jano. Maar je in de goelte, zo maar han de horen al, agus de horen vasten, agus had de poel torginje. Ach maar galles toe. Krië naar horen. Maar ga je zien, Dìleab Runrig. Ja. Dan start het. Ah ja, met teksten schön. Ach, die verheur vacuums, die gekeerd. Ik is het smeunige mee in de haren. Die gemaakt, ze gaan operachten. Ze zijn er uit de haar, gelater. Han haren gemaakt.